Suriname heeft dit jaar tijdens de Internationale Natuurkunde Olympiade in Zurich, Zwitserland, geen medaille in de wacht weten te slepen. Maar het team heeft wel de publieksprijs gewonnen door de meeste likes voor een natuurkundeopstelling, een zogenaamde kettingreactie. Suriname heeft van 10 tot en met 17 juli deelgenomen aan de 47e Internationale Natuurkunde Olympiade. De prijs voor deelname bedroeg een geldsbedrag van $700. Alle finalisten hebben een oorkonde van de organisatie en het Comité Natuurkunde Olympiade Suriname van het Comité Natuurkunde Olympiade Suriname ontvangen. De prijsuitreiking vond zaterdag plaats in het IGSR-gebouw van de universiteit. De beste drie hebben daarnaast ook nog een medaille gekregen en hun school. Aan de Internationale Natuurkunde Olympiade hebben ruim 80 landen deelgenomen. De Surinaamse delegatie naar Zurich bestond uit de studenten Varshanda Abdul Wahid van het Miranda Lyceum, Danito Kromosuto van het VWO 4 en Egan Ramdin van het Ewald Meijer Lyceum. Verder maakte deel uit van de delegatie Bing Tan, natuurkunde docent en de delegatieleider, en Ignaz Jimidar, masters student natuurkunde en begeleider. De deelname aan de Internationale Olympiade is mede mogelijk gemaakt door het Surinaams bedrijfsleven.